Goeiedag mensen, mijn naam is C.J. Herke Brinkman. Takemier 2024, dan is ik weer het Friesen treffen bij de Upstalsboom in Aurich. Elsier de tiesjes naar Pinkstermendje, dan wordt daar altijd een geerkomst te houden. En dat wordt altijd een prachtig mooi ouderwets reisje. In het Fries nemen we Aurich ook wel Auwerk. Aurich, het plakje waar de Friesen vanuit de Iere Mietzieuwen al beelkort komen, lijkt als wie nou ook werd doggen. Je hebt iets om rug te spreken, om land te verhandelen en zaken te bepraten. Wie komen nou elsier daar binnen om mij de Oost-Friesen, de Noord-Friesen en de West-Friesen te nemen. Om met elkaar te praten, ideeën uit te wisselen en contacten te onderhouden. En daarbij organiseren we dit reis als Jong Fries Gemeenschap om wat te leren van ons verleden. Ja, misschien hebben dit hier het stukje we zien op televisie op NPO, het Viewer van de Friesen. We presenteren terug Huub Stapel en dat was wel een heel nieuwsgierig stuk. Daar kwam ik uit plakje Aurich in va en wat het budget van de Friesen. En als je het net ziet, zie je het even op NPO Start. Heel nieuwsgierig, want daar leer ik wat van. Ik zeg het eens, dat gewoon meestal zeggen van, je moet net altijd in het verleden hangen, je blijft altijd met het oude douane te wijzen. Maar ik zeg dan van, waar net zijn eigen verleden, net zijn eigen skeertnis kent, hoe kun je dan van je eigen taal, van je eigen volk houden? Dus wat is er nou wichtiger als je eigen verleden te weten? En wie is Friesen, die hebben een hele rijke skeertnis, maar het wordt dus net verteld op de school. En daarom organiseren de Jong Fries Gemeenschap dit soort van reisjes, dit soort van bodderstochten, dat we zien laten de mensen van waar wij komen en met elkaar het prachtig mooi hebben en dat het mooi is voor de toekomst. Het programma van zo'n mooie Nofelijke dag, dat zie ik je correct even zeggen. Juist om kwartier van zien, dan is het opstappen in Drachten, bij het transferium, bij de rode brievenbus om correct te zijn. Daarna, dan gaan we voort op wij naar Westeroverledingen en daar is de Oelenhof. En daar staan 2 boerenplaatsen en die hebben ze daar ergens oors opbrutsen en daar opnieuw opbouwd. En daar kunnen we even koffie drinken, thee drinken en een gebakje en even een pisje en dan gaan we verder. Om 11:00 dan komen we aan bij het Moormuseum in Zuid-Brokemerland. Dat is een soort spitkeetmuseum waar ze eigenlijk de tijd zien laten van het moor, het veengraven, de wenningjes. Ja, gewoon daar willen we even een slag door het park heen, dat we even wat zien hoe de skeertnis van de Oost-Friesen en de veengravings daar weer. Om 11:00 heen, dan worden we een beetje rapperig en dan gaan we naar het Viking-restaurant Walhalla. En daar kunnen we mee eten aan een buffet. Dat is een vleesbuffet, maar voor vegetariërs, jaarzitters, is er ook een rekening houden. Waar mij eten wil, dat kost het €24 per persoon. Dat is inclusief in drinkconsumptie. Als we om 4 uur het eten op hebben, dan gaan we naar de Upstalboom, naar de geerkomsten. En die geerkomsten die worden goed uren. Alle 3 gebieden, de Noord-Friesen, de Oost-Friesen en de West-Friesen, die dus komen daar ontwerd. En om 6 uur is een beetje eerder dienen. En als het dienen is, dat ga ik wel vaker zijn, dan is het ook dienen. En dan gaan we voetendrechts naar de bus, want dan gaan we naar de Nijszit, naar het gaststätte Koekeloeren. En in de regel willen we daar hingen tot een uur, 11:30 uur en dan gaan we bij de bus weer op Hoezon. Meestal zeg ik wel eens, ja, het is weer alles meer, het weer alles gezelliger. Maar dat soort dingen heb je zelfs in de hand. Ik ben ook begonnen dit reisje te organiseren. We gaan verleden jaar 44 maanden mee. We hebben een ouderwets fest gezongen in de bus. We hebben een ouderwets koffie, een stukje gebak, met elkaar praten, wat dingen zien. Bepraten, met oren praten. En de meesten zijn op het einde van de dag, wat een geweldige, noffelijke dag. En wat hebben we, wat leert en wat zien we. Dus we kunnen het echt zelf noffelijk en gezellig mee zien. Dat leidt hem net om de tijd, maar dat hebben we zelf in de hand. Dus wie zwaar hier de skeertnis van juster, dat meid we nou. Dus wat je mee wil naar zo'n gezellige dag, met uw ouders Friese skeertnis, dan moet je dan 10 juni mij naar het Friesen treffen in Aurich. En als je opjaan wil, dan kan dat bij mij. Als bij mij maar Joke van der Heijden van de activiteitencommissie en uw e-mailadres komt wel even in beeld. En dan zien we je dan. Graag.
mooi. Dus als laatste, de Sinterraasje, die hier wordt net omhoog. Wat kost het nou zo'n mooie noffelijke dag voor met het Friesen treffen? Dat zie ik je correct even zeggen, 50 grauwe euro's contant. Dus wil je mij en je gaat je opjaan is betalen dat je maandags bij de bus komt, dan jou je om een heel bankje 50 euro's bij instappen. Wil je ook meedoen met het buffet, wat we om jou of jou in het Vikingrestaurant, dan mag je daar 25 euro bij doen, dus dan jou je met 24 contant bij instappen. Dat kost het deze dag. Nou, ik hoop dat je man mag erop jou. Vorig jaar hier we 44 man. We gaan dit jaar voor 50 man en we hopen voor een mooi, noffelijk Friesen treffen op 10 juni in Aurich. Dat is je daar.